is de buitenspiegel. Nee, dan kan je hier op drukken. De buitenspiegel. Ga je de hoek om, Dylan? Tak, tak. Even leuk. Nee, die zit vast. Nee, die zit vast. Dylan, vind je het leuk? Deze. Ja? Mooi. Mooi, Dylan. Ja, dat is schot in de roos hoor. Oh. Autorijden, hè? Waarom staat hij hier? Toet toet. Dan moet je hem weghouden, hè? Zo gaat hij uit de bocht. Opzij, opzij. Ja, tuteren, tuteren. Zie je tuteren? Dat is opzij gaan, Dylan. Knipperlicht. Knipperlicht aan. Knipperlicht. Zo, Reiner.